Ik kan me misschien eens eventjes kort voorstellen. Vroeger heb ik eigenlijk wel ook verschillende keren lezingen gegeven in Turnhout en Antwerpen, ook bij de Kleine Bron, bij Margot. En dus nu al sinds 20 jaar geef ik eigenlijk opleidingen en cursussen en ja, vooral ook heel veel meditaties, hè, die te maken hebben eigenlijk met de weg van het hogere zelf. En dus ik heb ook een opleidingscentrum in Brugge. Oké, doorheen de jaren heb ik eigenlijk ook alleszins gezien en ik zal ook vooral vanuit eigen ervaring spreken. Dus al hetgeen wat ik in feite zeg, is wel misschien soms een bepaalde terminologie, maar is eigenlijk ook gebaseerd op eigen ervaring. Dus het is niet een theoretisch gegeven, ik heb het altijd getoetst aan de praktijk. En de praktijk, wat is dat? Dat is natuurlijk eigenlijk de diepte van ons bewustzijn. Je kunt je de vraag stellen, is er eigenlijk een weg? Zoals dit in heel wat geschriften naar voren wordt gebracht, is er een innerlijke weg die eigenlijk ons leidt naar wat? Naar wat? Want dat wordt dan eigenlijk soms wel voorgesteld, ook door een sterke verbeelding, door tal van verlangens die men eigenlijk ook heeft, ook vanuit het emotionele gebied, dus vanuit onze emoties, dat we eigenlijk als het ware ook een hemel voorstellen. Want wie zou dat eigenlijk niet graag wensen? Het grote geluk eigenlijk in onszelf, in ons leven. En toch, gaandeweg merk ik ook uit ervaring dat deze weg van het hoger zelf er werkelijk is. Dat het ook een werkelijke ervaring is die in feite latent, zegt men dan ook, verborgen een beetje, in onszelf te wachten ligt om tot ontluiken te komen, tot bewustwording te komen. En hoe kun je dat dan eigenlijk plaatsen? Dus door esoterisch gezien zegt men, en dat is ook mijn innerlijke ervaring, hebben we eigenlijk al een hele lange weg achter de rug. Dus alles is bewustzijn en er is gekwalificeerd bewustzijn, gedifferentieerd bewustzijn. Dus dat wil zeggen, er zijn verschillende gelaagdheden in het bewustzijn die we gaandeweg doorheen onze evolutie als mens ook steeds meer leren kennen. Niet alleen als mens, maar ook in de diepere natuurrijken die eigenlijk voortvloeien uit ons bewustzijn, als je het zo kunt zeggen, en die een deel zijn eigenlijk ook van de aarde, van de planeet, het bewustzijn van de planeet. Dus we kunnen ons bijna niet voorstellen, zeker niet binnen onze persoonlijkheid, dat we al een zo lange weg achter de rug hebben en dat we ooit een mineraal zijn geweest. En toch staat die beschreven in heel veel teksten. De uitstolling daarvan is eigenlijk ook ons lichaam, ons geraamte, ons skelet. Dat eigenlijk het minerale bewustzijn eigenlijk in ons aanwezig is. Als je goed kijkt, dan zien we dit. Dan is dit ook letterlijk aanwezig. Maar dan zegt men, ja, doorheen onze bewustzijnsevolutie zijn we ook een plant geweest, zijn we eigenlijk een dier geweest, ook diverse diersoorten. En uiteindelijk zijn we dan in de vormelijkheid, binnen dus het stoffelijk gebied, zoals men het dan ook noemt, dus een mens geworden. Dus het feit dat we eigenlijk mens zijn, wil zeggen dat er al een hele geschiedenis eigenlijk van bewustzijn achter ons is. En die geschiedenis, dat is eigenlijk heel belangrijk om dat te ontdekken. Niet tot in de kleinste details, niet dat je al je andere levens enzovoort, dus de vele levens en uitstollingen in het fysieke lichaam die we hebben gehad, allemaal zomaar moeten traceren om uiteindelijk misschien terug gedeeltelijk in het verleden te gaan leven. Nee, dat is zeker niet de bedoeling, maar dat verleden doorkruist ons heden. Dat verleden doorkruist eigenlijk ons bewustzijn. Dus dat plantenbewustzijn doorkruist ons bewustzijn. En vandaar dat men dan ook zegt dat plantenbewustzijn heeft te maken ook met het emotioneel bewustzijn. Ons dierlijk bewustzijn, dus als dier, en als je een voorliefde hebt voor een bepaald dier, dan mag je bijna met zekerheid weten dat je eigenlijk die dier ooit bent geweest. Dus ook dat correleert, vibreert, resoneert eigenlijk met ons emotioneel bewustzijn. Maar, dus het mineraal bewustzijn natuurlijk ook met ons stoffelijk bewustzijn, en dus die geschiedenis zit in ons. Dat is eigenlijk een conglomeraat van een oeroude geschiedenis die te maken heeft ook met de evolutie van het bewustzijn hier op deze aarde. Dus met andere woorden, wij zijn een deel van het bewustzijn van de planeet.
Ik weet dat soms vanuit de moeilijkheden van het leven, dat men vaak ook binnen de emoties een vlucht wil nemen, ook in de spiritualiteit, en dat men eigenlijk een ontdekkingsreis wil ondernemen buiten deze wereld, buiten deze planeet. Maar ik zeg het tegenovergestelde, het is eigenlijk de bedoeling eerst in een exploratie te komen in deze planeet. Want we zijn gewoon een deel van deze planeet. We zijn dus een deel van het planetaire bewustzijn, een deel eigenlijk ook van de planetaire stof, zoals je het kunt zeggen. We zijn dus ook een deel van het emotionele gebied van deze aarde. Dus onze emoties correleren met de emoties van deze aarde. Onze gedachtenstromingen zijn een deel van de gedachtenstromingen van deze aarde. Als je dit kunt aanvaarden of laten doordringen, dan is dit eigenlijk een ongelooflijk perspectief. Dat wil zeggen, onze lichamen, en er zijn er zeven, dus bewustzijnsgebieden in onszelf, zoals eigenlijk alles zevenvoudig is eigenlijk in het universum. Er zijn zeven gelaagdheden binnen de kosmos, zeven gelaagdheden ook binnen de zon, zeven gelaagdheden binnen de aarde en zeven gelaagdheden eigenlijk ook binnen de mens. Maar als we dit kunnen aanvaarden, als je het zo kunt zeggen, dan komen we echt heel dicht ook bij onszelf. Heel dicht eigenlijk ook bij het bewustzijn van de aarde. En dat is volop aan de gang. Welke crisis er ook plaatsvindt, het heeft altijd ook nu te maken steeds meer met het bewustzijn van de aarde die zich toont tegenover ons bewustzijn. Want als je goed kijkt over de coronacrisis, dan is dit eigenlijk een weg van het hart die stilletjes aan maar zeker op grote schaal geopend wordt. Een weg van het hart, dus ook een weg naar het hart van de planeet. Je weet, er zijn die grote centra, die chakras, die in ons etherisch lichaam aanwezig zijn en die correleren met eigenlijk de centra hier op deze aarde. Dus, alles is bewustzijn. Alles is energie en dus alles is ook gekwalificeerde energie. Dat wil zeggen, de energieën stromen door ons, ook doorheen de gebieden van ons bewustzijn en die hebben specifieke kwaliteiten. Er is dus een verschil tussen een stroming van de liefde, liefdessubstantie, wat in het esoterische en ook wat mijn eigen ervaring is, dus steeds meer gekwalificeerd wordt als onvoorwaardelijke liefde en dat ook het zonnevuur wordt genoemd, dat ook een diepe warmte is die eigenlijk in onszelf stroomt. Dat liefdesvuur is een onderdeel ook van het hogere zelf van de aarde. Is dus ook een onderdeel van ons hogere zelf. Maar zo zijn er dus ook angststromingen die momenteel heel sterk eigenlijk ook geëxtrapoleerd worden. En we weten dat er heel veel mensen momenteel, misschien wij allemaal, ook ergens in een angstoriëntatie komen te staan. Is het misschien financieel? Is het misschien stoffelijk? Is het misschien eigenlijk rond gezondheid? Is het misschien emotioneel ook rond tal van verlangens die je eigenlijk misschien niet meer zo kunt uitdrukken? Is het door het isolement? Is het door wat dan ook eigenlijk? Dat je toch misschien nu geconfronteerd wordt met een angststroming. Dan is dit een stroming die momenteel in de mensheid en naar boven komt. En dit heeft dan te maken met het emotionele gebied. Dus wat is zeer belangrijk in de ontdekkingsreis van ons hogere zelf? Dat is dat we die gelaagdheden in onszelf steeds meer leren herkennen. Dat we gewoon durven zeggen, wij zijn een bewustzijn in ontvouwing en we zijn al lang onderweg. Dus er is een diepe geschiedenis in ons bewustzijn. Het is dan ook logisch dat de potenties die bij de een naar boven komen van kindsbeen af, anders zijn dan de potenties bij iemand anders. Het lijkt analoog te zijn dat we ogenschijnlijk allemaal als mens dezelfde zijn, misschien uiterlijk verschillend, cultureel, ook eigenlijk in een andere biotoop enzovoort, op een andere plaats hier op deze wereld. Maar in essentie is er ook een conglomeraat van historiek in ons bewustzijn aanwezig die maakt dat we eigenlijk allemaal bepaalde potenties hebben die verschillend zijn, gebaseerd op de blauwdruk van het verleden, gebaseerd op de groei van ons bewustzijn van het verleden. Dus bij gevolg, denk nooit dat er geen potentie is die vanuit het verleden in je bewustzijn kan wakker worden. Dus als ons bewustzijn groeit, en dat is ook de bedoeling van het menselijk leven, dat wij dus eigenlijk in bewustzijn groeien.
Dus dat we eerst bewust worden van die geschiedenis, dat we eerst bewust worden van ook dat oorzakelijk verband met dat dan. Dus dat we in vroegere tijden ook oorzaken hebben neergezet, waardoor dat we eigenlijk ook nu in een bepaalde context, culturele context, ook financiële context, welvaart, welzijn enzovoort, ook sociale context, ouders enzovoort, ook in een bepaalde hoedanigheid als man of als vrouw enzovoort, in een bepaald lichaam. Dit is de resultante van een geschiedenis binnen ons bewustzijn. Dus ons stoffelijk bewustzijn, een stoffelijk gebied, heeft een geschiedenis. Ons emotioneel gebied heeft een geschiedenis. En ons mentaal gebied heeft een geschiedenis. Als we daarbij stilstaan, dan komen stilletjes aan bij iets wat heel belangrijk is. Dat is de vonk, het vuur in onszelf, die ons wakker maakt voor wat men dan soms de ziel noemt. Maar de ziel, wat is dat? Dat is eigenlijk het hogere mentale gebied. En dat is lichtgevend. Hè? Ook op mijn 27 jaar, ik was al de hele tijd zoekende, maar op een gegeven moment kreeg ik eigenlijk een dusdanige lichtervaring, waardoor dat eigenlijk heel mijn leven op zijn kop gezet werd. Waardoor dat ik nadien, als het ware, dus meditaties begon te begeleiden enzovoort. Wat dat ik eigenlijk voordien helemaal niet had, die intentie. En sindsdien zie ik continu het licht van mijn ziel en dus in correlatie met het licht hier op deze aarde. En misschien voelt u eigenlijk op een of andere manier een energieinstroming, dan is dit in essentie het licht van jouw ziel, waar we nu even over spreken, die eigenlijk als het ware in beweging is, die wakker wenst te worden, die eigenlijk ook het licht wenst te tonen en licht wenst te werpen op jouw geschiedenis. Dus op eigenlijk de geschiedenis van jouw persoonlijkheid. En dus die persoonlijkheid is een conglomeraat van dus onze aandacht en onze waarneming over het stoffelijke, het materiële. En dus het is een feit dat binnen onze persoonlijkheid wij eigenlijk alleen maar oog hebben voor het stoffelijk gebied, het uiterlijk gebied. Dus datgene wat we stoffelijk waarnemen, zien we en we denken soms dan, buiten dat stoffelijke is er niets. Maar het tegendeel is waar, want onze ziel, ons dieper bewustzijn, dat licht in ons, die zal heel wat anders gaan tonen. Die zal juist gaan zeggen, doorheen die stof is er ook licht. Want eigenlijk esoterisch wil zeggen, stof is licht, licht is stof. Dus stof is eigenlijk gecondenseerd licht. Dus bij gevolg, ons lichaam is ook gecondenseerd licht. Dus al onze organen zijn gecondenseerd licht. Dus ons zenuwstelsel, onze spieren, onze huid, onze nagels, wat dan ook eigenlijk in ons lichaam, is gecondenseerd licht. Dat is eigenlijk hetgene wat de ziel zal aanreiken. Om dit in uw ervaringsveld vooral naar boven te laten komen. Maar, wat zien we dan? Dus dat stoffelijke staat dan ook niet op zich. Is een deel van het stoffelijk gebied van de aarde. En we weten maar al te goed, op een gegeven moment sterven we. En laten we eigenlijk dit lichaam achter. Dus dat lichaam wordt dan ontbonden en opgenomen in het stoffelijk gebied van de aarde. En dus dat lichaam wordt daarin geabsorbeerd. Stoffelijk, cellulair, atomair, als je zo kunt zeggen. En toch, dat bewustzijn in ons, dat verdwijnt niet. En dat is ook een aspect die onze ziel, ons hoger mentale, steeds meer aanreikt. Er is dus een continuïteit van bewustzijn. En dus ook onze persoonlijkheid weet dit aanvankelijk niet. Die zegt, nee, na de dood is er niets. Hè, en een volgende keer, ja, of de concepten van het religieuze, het eeuwige leven, devachan of wat dan ook. En voor de rest is er niets meer. En toch is er eigenlijk een proces van oorzaak en gevolg, van reïncarnatie, dat eigenlijk een logisch gevolg is van de continue opbouw en groei en bloei van het bewustzijn. Dat bewustzijn heeft dus vormelijkheden nodig om te groeien. Zoals een mineraal, plant, dier en nu als mens. Dus
Dat komt aan het licht. Straks zullen we ook op het einde zeker een meditatie doen op het licht van de ziel. Zodoende, licht is kennis, is intelligentie. Actieve intelligentie noemt men dat. Ook flexibiliteit. Men noemt dat ook de derde straal uit het universum, hier ook op deze aarde. Dus actieve intelligentie, dus bij gevolg ook uw vraagstelling over het leven zal veranderen. Je wordt een toeschouwer eigenlijk over de tal van zaken hier op deze wereld, ook tegenover uw stoffelijke hoedanigheden, tegenover uw werk, tegenover alles en iedereen. Je gaat eigenlijk de mens dus gaan belichten, helderziend gaan benaderen als het ware, transparant gaan benaderen en eigenlijk van ziel tot ziel gaan benaderen. En dat is dus iets wat fenomenaal is. Want eens dat dit gebeurt, komt er eigenlijk een enorme transparantie vrij in uw bewustzijn en uw derde oog floreert. Dat wil zeggen, uw derde oog begint dan eigenlijk tal van impulsen te geven in dat licht en die zal u die ziel, dat diepere bewustzijn van de anderen, doen zien. En dat bewustzijn zit overal, want ook de aarde heeft een hoger mentaal gebied, heeft ook heel veel licht in zich. En het is juist dit licht dat ook doorheen die crisissen op globale schaal aan het toenemen is. Dus dat licht is eigenlijk zeer dichtbij aan het komen bij steeds meer mensen. Heel veel mensen komen in een crisis, emotionele crisis, persoonlijke crisis, maar anderzijds heel veel mensen komen eigenlijk in de ontvouwing van het licht van deze wereld. En dus, het licht is iets dat je kunt koesteren als een fluidum in je wezen. En in werkelijkheid, zoals mijn eigen ervaring leert, is er stilletjes aan een contact dat dan bewerkstelligd wordt en een instroming die doorheen je kruincentrum, doorheen je derde oog eigenlijk begint in te stromen en als het ware stilletjes aan een kanaal opbouwt van hogere mentale substantie, zoals men dat noemt, van lichtgevende substantie, van lichtgevend vuur, die u steeds meer inspiratie brengt. Inspiratie wil zeggen, je wordt geïnspireerd vanuit de inzichten, de kennis die er eigenlijk ook op deze aarde aanwezig is. En natuurlijk, men heeft het dan doorheen de tijd een beetje esoterische kennis genoemd, omdat dat gepaard gaat met de natuurwetten, de wet van oorzaak en gevolg, de wet van de liefde enzovoort. Dus de wetten ook van synthese. Al die grote natuurwetten die eigenlijk in de ziel vervlochten liggen van deze wereld. Dus als dit opent, wenst natuurlijk die ziel zich te gaan tonen in uw mentale, dus ook in uw intellect, ook in uw verstand. En die gaat ergens proberen bewijzen te gaan zoeken, hier op deze wereld, van ja, maar hoe moet ik dat hier eigenlijk gaan plaatsen? En dan ga je ook dat misschien in boeken gaan zoeken. En dan ga je zien dat er een hele oeroude geschiedenis daar ook in zit. En ook veel in het oosten, die spreken over de bewustwording ook van het etherisch lichaam. En dat is binnen ons stoffelijk gebied zo belangrijk. Want eens, dus ook door die lichtervaring op mijn 27 jaar, voelde ik dus dat licht instromen en dat is nooit meer weggegaan. Dag en nacht stroomt dit in. En dus, sindsdien ben ik ook bewust geworden van dat etherisch lichaam. Ik noem het etherisch lichaam omdat ik dat in bepaalde teksten zo heb teruggevonden. Want aanvankelijk wist ik niet wat het eigenlijk was. Ik voelde het wel, steeds meer en meer, maar ik kon er eigenlijk geen term op kleven. Dus je kunt het ook een energielichaam noemen, je kunt het eigenlijk het vitale lichaam noemen, maar dat hele netwerk, dat web rondom je fysieke lichaam, waar dan die grote brandpunten in zitten, die zeven grote centra, en al die middelgrote centra die ook aanwezig zijn, dus al die kruispunten tussen die horizontale en verticale lijnen, dat is eigenlijk een enorme belangrijke stap in onze bewustwording, ook van onze ziel. Als je dit steeds meer begint te voelen, als je nu bijvoorbeeld energie voelt binnen vloeien in je wezen, dan word je eigenlijk ook steeds meer bewuster van eigenlijk je etherisch lichaam. Dus van die kanaaltjes die je op de duur ook over heel je lichaam zult gaan voelen. En in werkelijkheid,
is er dus continu energie die daar doorheen stroomt. En als je dus bewust wordt van het licht van jouw ziel, ook continu licht die daar doorheen wenst te stromen en die dus via de endocrine klieren, dus dat is dan voor het kruincentrum, de epifyse, de derde ogen, de hypofyse, en dan voor het keelcentrum, schildklier, hartcentrum, dus de tinusklier, de alvleesklier voor het zonnevlechtcentrum, en dan het heiligbeencentrum, de klieren van de geslachtsklieren, en dan voor het stuitcentrum, de klieren van de bijnieren. Het is doorheen die klieren dat eigenlijk de substantie, dus ook van de planeet, niet vergeten, ons wezen voedt en ons bewustzijn eigenlijk, en dus ook ons stoffelijk lichaam instraalt. En als je dit dan daar ook eens bij gaat stilstaan, dan is dit een fenomenale ontdekking. Want dan zie je, ah ja, als ik dan een etherisch lichaam heb, dan wil dat zeggen dat iedereen een etherisch lichaam heeft. En dat het eigenlijk ook belangrijk is om daar gevoelig voor te worden en in die fijngevoeligheid eigenlijk ook op open te bloeien. Maar dat wil dus ook zeggen dat de planeet een etherisch lichaam heeft. Dus dat de planeet ook 7 grote centra heeft. Dat de planeet eigenlijk ook, als het ware, een endocrine klierenstelsel heeft. Dus dat de planeet ook in haar bewustzijn, in haar stoffelijk bewustzijn, bevoorraad wordt ook door, dan zou ik dan zeggen, de ziel of het hogere zelf van de aarde. Dus die verwantschappen, dat wordt eigenlijk heel sterk ook onderzocht, eens dat je dus eigenlijk ontvankelijk wordt en fijngevoelig wordt voor dat etherisch lichaam. Dat wordt ook natuurlijk binnen esoterische healing dan als een basis gezien van vooruitgang, want doordat je dat etherisch lichaam begint te voelen, overal, die vibratie, en dat is niet een psychisch probleem dat je hebt, of dat is niet een emotionele problematiek. Nee, dat is eigenlijk een pure, fijngevoelig bewustzijn die ontluikt. Dan zegt bijvoorbeeld een oude meester, Chwalkul, een Tibetaanse meester, dat steeds meer mensen in deze tijden die komen, steeds meer bewuster worden van dat etherisch lichaam. En dat dit een grote stap voorwaarts is in de bewustwording als mens, ook van de ziel van deze planeet. Dus dat wil zeggen dat ook het healingswerk, dat alles te maken heeft met het etherisch lichaam, ook zal toenemen. Dus healing is eigenlijk een groot onderdeel van het Waterman-tijdperk, dus die cyclus die eigenlijk steeds meer zich aan het tonen is in haar energetische aspecten, in haar bewustzijn. Dus healing, en dan zou ik zeggen esoterische healing, wat wil dat zeggen? Healing met bepaalde krachten, stromingen, stralen en vuren. En dat bewustzijn ligt achter het licht van onze ziel. En dat is ons hogere zelf. Want eens dat dit licht in beweging is en je voelt dit stromen en ook jouw gedachtenstromingen worden getrokken naar bepaalde inzichten die noodzakelijk zijn om verder te openen, dus ook om je kruincentrum als een duizendbladige lotus verder universeler te openen, stapje voor stapje weliswaar, dat gaat niet in 1, 2, 3, dan zie je, atje, er is zoveel prachtige kennis over de subtiele werkelijkheid van deze wereld in mezelf ook te vinden. En dat staat dan ook in bepaalde boeken, maar niet helemaal, want het is eigenlijk een ontdekkingsreis in uzelf. Een exploratiereis in uzelf, die steeds meer naar boven wenst te komen. En zo floreert, stapje voor stapje, onze persoonlijkheid, men zegt dan, onze persoonlijkheid die gaat stiltjes aan transformeren, dus in die etherische gevoeligheid, ook in de gevoeligheid van de ziel en het licht. En dus die transmuteert, die transformeert en dan word je als het ware een zielendoordrenkte persoonlijkheid. Dus de ziel, uw lichtgevend vuur, doordrengt heel uw etherisch lichaam, doordrengt ook steeds meer uw emotioneel gebied. Maar het zegt het zelf. Licht, pad van verlichting, zoals bij de Boeddha gezegd wordt, wil zeggen dat er heel veel facetten in uw bewustzijn aan het licht komen. En dat is dus heel de bewustwording. De bewustwording is niet
dat je zoveel teksten leest of zoveel teksten tot u neemt, maar de bewustwording bestaat erin om mee in het proces, in de openbaring, in de transformatie van het licht te gaan staan. En dan wil dit zeggen dat je continu bevrijdende inzichten krijgt doorheen de gelaagdheden van je bewustzijn die vrijkomen. En dan kan het niet anders dan dat ook die historiek een beetje van je bewustzijn aan het licht komt. Dat je ook dat diepe gevoel hebt van die déjà vu's, maar ook van plaatsen, ook van mensen die je tegenkomt van ik ken u, daar zit een diepere geschiedenis achter. Er is een verband, er is een connectie. En dat is niet van nu alleen. Dus dat is een oorzakelijk verband. En dus dat licht wenst alles maar dieper door te sijpelen, doorheen ook onze ondergebieden of de sublagen van ons wezen, van emotioneel bewustzijn en ook van ons stoffelijk gebied, dat je uzelf binnen die geschiedenis steeds meer leert kennen. En uw licht kan floreren, want de radius van uw persoonlijkheid is zeer individueel gebonden en afgescheiden, zoals men dat noemt. Dus dat wil zeggen, je hebt het gevoel van jij daar, nu ook bijvoorbeeld tijdens deze webinar, iedereen zit op een andere plaats, de persoonlijkheid denkt in het verstand, ja, jij zit daar, dus jij bent verwijderd van mij. Maar de ziel zegt wat anders. Nee, in het licht is er een correspondentie. In het licht is er een wisselwerking. In het etherisch bewustzijn is er eigenlijk ook een uitwisseling. In de ziel is er een uitwisseling, een fijngevoelige uitwisseling. Dus je ziet, als wij nu een beetje door de corona ook in een isolement soms geplaatst worden, in een thuis gezet worden, als het ware, dan is er een mogelijkheid voor een doorbraak van de ziel voor zeer velen. Dat je ineens in een gevoel komt, ik voel iemand anders op afstand aan. En dat is eigenlijk een prachtig perspectief. Want in werkelijkheid, je hogere zelf, en dat is ook mijn eigen ervaring, maakt dat je dus vermogens krijgt, ook van helder zien en helder voelen, dat je op verre afstand ook iemand kunt aanvoelen. En meer dan dat, je kunt eigenlijk ook door de graduele evolutie en integratie van je hogere zelf, iemand anders ook gaan zien op verre afstand. Zelfs in China, in Rusland, waar dan ook. Omdat je associeert met het innerlijke kanaal dat eigenlijk in bloei is. Ook met de ziel die in bloei is. En dus ook met het licht dat aanwezig is bij de ander. Anderzijds, ook in healing, want iemand die openbloeit in de ziel en in het hogere bewustzijn, zal dus een healer worden. Kan niet anders. Je gaat helend werken, ook voor deze wereld, in de overdracht. En dus kun je ook licht, je kunt zeggen eerst sturen, maar licht aanroepen of licht brengen in situaties op een steeds verdere afstand. In de eerste plaats in de radius van uw wezen. Dus als het licht instroomt van uw ziel, dan is het toch logisch dat de ether rondom jou verandert. Hè? Dus ook steeds meer opgeladen wordt met het licht. Dus bij gevolg, eer uw huis verandert. De persoonlijke substantie transformeert in een lichtgevende substantie. En dus cellulair, atomair, wat de ether is, en er zijn elke keer ook 7 etherlagen binnen elk gebied, kan men dan ook eigenlijk steeds meer in het licht gaan brengen. Dat is nu trouwens aan het gebeuren in uzelf. En als je dat voelt instromen, dan kun je misschien zelfs de vraag stellen, maar hoe komt het toch dat ik voel het misschien tot aan mijn keelcentrum instromen? Want eigenlijk de geestelijke stromingen, dus het licht, het eerste facet, wenst altijd via het kruincentrum, het derde oog, in te stromen. Ik voel het tot aan mijn keelcentrum of tot in mijn hoofd of tot aan mijn hartcentrum, maar verder niet. Meestal is het zo, omdat daar die emotionele gebieden zitten in de zonnevlecht en dan ook het heiligbeencentrum, het stoffelijk gebied en het stuitcentrum ook. Maar de bedoeling is dat het licht doorcijpelt en ook in al die aspecten eigenlijk ook doorlaatbaar wordt. Dus dan daalt het ook neer in jouw omgeving en in alles wat in jouw waarnemingsveld aanwezig is. En dat zijn ook mensen. Mensen die je graag hebt in de eerste plaats. En mensen rondom jou worden eigenlijk ook mee in het licht gebracht.
En zo krijgen we dus de healer die in feite het licht aantrekt, opbouwt. En het kan ook bijna niet anders dan dat je momenten van stilte inbouwt in je leven, bewust, hè, ook van meditatie. Niet dat dat een noodzaak is of dat dat een doel op zich is, maar dat wordt een normaal ritme in het leven, ook 's morgens meditatie, omdat je eigenlijk het licht kunt brengen en steeds meer kunt uitstralen. Hè, voor zoveel anderen, hè, ook in de familiekennis, en zelfs op de duur voor mensen die je eigenlijk wat minder graag hebt. Of waar dat je zelfs in een problematiek mee zit, hè, waar dingen dienen uitgewerkt worden. En dit gaat zelfs zo ver op de duur, dat dit eigenlijk ook kan stralen naar de mensen die eigenlijk ook zijn overgegaan. Want men zegt, ja, karma moet je eigenlijk ergens afwerken, hè, en dan in een volgend leven. Maar eigenlijk karma wordt doorgemaakt, hè, ook doorstraalt als het ware, hè, als je in de ziel in bloei komt. En dan kun je dit ook innerlijk afwerken, doorwerken. Met iemand die zelfs eigenlijk niet meer fysiek eigenlijk ook aanwezig is, hè, die gestorven is, hè, die eigenlijk in het bewustzijn aanwezig is. Dus dat wordt innerlijk vooral afgewerkt. Dus ontvouwt het licht zich, dan kom je echt in een innerlijke hoogbloei en dan is het hek van de dam. Dan kom je eigenlijk in evolutie van steeds grotere verinnerlijking en je innerlijk leven wordt alsmaar rijker en rijker van binnenuit. Ik noem dit eigenlijk een innerlijke rijkdom die toeneemt. Ik merk dat ook. Sinds zeker die 27 jaar voel ik dat eigenlijk mijn innerlijke bewustzijn alleen maar innerlijk rijker is geworden aan mogelijkheden en ook aan potenties. En ook aan het realisatieproces, wat niet altijd gemakkelijk is, de veranderingen ook in de lichamen en de geschiedenis die eigenlijk uitgewerkt wordt. Maar dat je toch gaandeweg ziet van, zie dit, mijn bewustzijn wordt alsmaar transparanter en ook in feite schitterender in haar uitstraling. En dat zie je niet uiterlijk, maar dat is innerlijk. Dus hoe meer dat je de schittering ziet ook van het licht in jezelf, hoe meer dat je de hogere etherlagen van de hogere mentale gebieden ook aanraakt en hoe fijngevoeliger jouw ziel zich kan uitdrukken, uitstralen op deze wereld. Dus jouw ziel wordt verbonden met de wereldziel. En als dit dan een tonaliteit is, dan breekt als het ware uw kanaal open voor de oeverloze doorstroming van het licht, van de ziel van deze wereld. Dus dan kan het niet anders dan dat je continu onder een douche staat van lichtgevende substantie die instroomt. Dus ik hoop dat eigenlijk een beetje mijn korte toelichting rond nu op de weg naar de ziel, want we gaan direct verder naar het hogere zelf. Want de ziel is een onderdeel van het hogere zelf, dat dit logisch klinkt. Er is niets fantasierijk aan, er is niet iets van verbeelding in. Ook ik spreek uit eigen ervaring, en dat staat ook beschreven. En dat is eigenlijk toegankelijk voor eenieder. En zeker als je deze lezing ook volgt, is het toch logisch dat je interesse hebt voor je eigen hogere zelf. En hoe dat dit eigenlijk zich verder wenst te ontplooien en uit te drukken in je leven. Dus als je in dat gevoel komt van die stroming, dan is dit eigenlijk heel belangrijk. Wat gebeurt er dan? Eens dat het licht zich begint te tonen, zegt men ook binnen de esoterische psychologie, de kern van uw ziel heeft ook een specifieke straling. Een van de 7 stralen. Dat is een heel uitvoerig onderwerp, want ik geef daar meestal 15 dagen rond, volle dagen, dus dat is eigenlijk een heel uitgebreid thema. Maar een van die stralen is de kern van uw ziel. Voor mij is dit de 3e straal, dus ook licht. Vandaar dat ik zoveel cursussen geef en continu mijn ziel laat spreken, als het ware, over die krachten en die stroming enzovoort, waar eigenlijk mijn ziel graag over spreekt. En dus kennis en intelligentie, als het ware, verspreidt, licht verspreidt, weeft met het licht. Maar een tonaliteit die heel veel voorkomt, en er zijn heel veel tweede straalzielen, wil dit zeggen dat je doorheen het licht van je ziel eigenlijk al snel in de liefdesubstantie wordt gebracht. Want jouw kern is een tweede straal. En dat is pure liefdewijsheid. Dus dat wil zeggen, als je dan openbloeit in het licht,
begin je het al warm te krijgen. En misschien krijg je het nu warm, dan wil dit zeggen dat het zonnevuur, het liefdesvuur, wat de warmte is en de hitte is in je wezen, begint in te stromen. En bij vele mensen is de ziel, niet iedereen, want de ziel kan op de eerste, de tweede, derde, vierde, vijfde, zesde en zevende straal resoneren. Maar dus de specifieke ontvouwing die eigenlijk bij de tweede straal zich ontvouwt, is dus een weg van de minste weerstand op zoek naar dat mededogen. Dus die planetaire liefde, die universele liefde die in jezelf aanwezig is. En dat gaat altijd doorheen de groeispanningsvelden van angst, twijfel, onzekerheid, minderwaardigheidsgevoelens, overinclusiviteit, tegemoet willen treden, geen nee kunnen zeggen enzovoort. Dus elke straling in de ziel, hè, dat veroorzaakt bepaalde groeispanningen die moeten doorgemaakt worden in het bewustzijn. Dus dat analyseert eigenlijk ook de esoterische psychologie. Dus als je steeds meer dat weet, dan weet je, deze groeispanningen zijn noodzakelijk. Bijvoorbeeld die angst is noodzakelijk om meer open te bloeien in de liefdessubstantie van jouw ziel. Oké, dit is eigenlijk een aspect van de esoterische psychologie. Maar wat gebeurt er nu dus als je ziel steeds meer zich kan tonen doorheen het mentale, emotionele en het fysieke? Dan komt het hogere zelf steeds dieper in bloei. En dan zegt men, er is een gebied dat daarachter ligt. Dus latent achter ligt, ruimer is. En dat ook correleert met dat gebied hier op deze aarde. En dat is bovenmentaal, kun je eigenlijk zeggen. Maar dat is het intuïtieve gebied. Men noemt dit ook het boeddhische gebied. Daar waar, en ik ervaar dit als een vuurzee van liefdevolle substantie, ook van pure wijsheid, als je het zo kunt zeggen, waar het hart in open bloeit. Dus heel de weg van ons hogere zelf wenst ons hart in vuur en vlam te zetten. Dus ons hart te laten openbloeien. Dat wil zeggen, de bloem van ons hart steeds meer ook in dat intuïtieve vuur te brengen. Dat wil zeggen dat je intuïtief gaat resoneren met alles en iedereen. Dat je dus een diep empathisch gevoel krijgt. Niet medelevend alleen, of medevoelend, of medelijdend. Of misschien nog ergens eerst in een overgevoeligheid binnen het emotionele. Maar steeds meer mededogend in het hart. En daar zit dus het mededogen. Men noemt dit ook het Christusbewustzijn, of het aspect van de Boeddha-natuur, die eigenlijk ook steeds verder zich op die wijze toont. Als dit doorbreekt, dan kom je eigenlijk in feite in een heel diep innerlijk gebied waarin dus die heldere vermogens getoond worden. Bij de ene komt er dan vanzelfsprekend door die liefdessubstantie, dus die hitte, die warmte die instroomt, zo ervaar ik het dan toch, in het kanaal, in uw hart, in heel uw wezen, dat je dus in een helder zien wordt gebracht of in een helder voelen. Bij mij is het vooral een helder voelen. Ook vanwege de straling. En dus bij velen is dit ook een helder zien. Dat helder zien wil niet zeggen dat je alleen beelden ziet. Ook dat is heel belangrijk. En dat je dus ook in een onderscheidingsvermogen komt van wat waarachtig is en wat misschien ook vanuit de emoties komt. Maar een helder zien wil zeggen dat je eigenlijk het hart in alles en doorheen alles steeds meer begint te zien. En daar een diepe aansluiting bij voelt en hebt. Dus dat je de resonantie van iemands hart, al is die versluierd, al is die nog niet tot ontluiken gekomen, wat in de persoonlijkheidssfeer het geval is, want de liefde die in de persoonlijkheidssfeer aanwezig is, is grotendeels voorwaardelijk. Ik doe iets omdat ik iets terugverwacht. Emotioneel ook. Ik verlang eigenlijk iets terug. Actie, reactie, actie, reactie. Mentaal ook. We komen tot een eensgezindheid, dezelfde ideeën. Dan zijn we vrienden. Owee, als dan eigenlijk de ideeën veranderen, dan is er een verwijdering, een afstand. En zelfs op de duur vijanden misschien. Dat is persoonlijkheid, vol van tegenstellingen. Maar dat boeddhisch bewustzijn gaat al die tegenstellingen verenigen met de liefde, met de liefdessubstantie. Dus die tegenstellingen komen bij elkaar en uiteindelijk zoeken die dan een weg in de substantiële bevrijding van het hart.
Het hartcentrum bloeit helemaal open en krijgt een universele uitstraling. En dat is niet niets, hè, want ik heb al doorheen de jaren zoveel mensen gezien en ook mijn eigen ervaring. Op de duur breekt dat hart open. En dat kan pijn doen, want in de doorbraak van het hart, en misschien sta je daar zelf in, of heb je dat de vorige dagen of ja, de vorige maanden ook tijdens deze coronacrisis af en toe ervaren, dat je een pijn, een druk voelt op je hartcentrum, dus niet op je fysiek hart, maar het lijkt alsof dat het op je fysiek hart is, dan is dit niet dat er iets is met je fysiek hart, maar het is eigenlijk je hartcentrum dat steeds meer begint te roteren, steeds meer ruimte wenst uit te stralen, steeds meer ruimte eigenlijk begint te krijgen ook in het bewustzijn. En dus bij gevolg een grotere volheid van vuur begint uit te stralen. En dan is dat een pijnlijke doorbraak vaak. Hè? Een pijnlijke doorbraak. Hè? Dat kan vooraan als achteraan in het hart eigenlijk ook gevoeld worden. Dus dat zijn wel belangrijke ervaringen. Dat wordt soms de hergeboorte genoemd, hè, in het esoterische. De geboorte van de Christus in uw wezen. Dat is dat je intreedt in dat gebied van liefdevolle substantie die op deze wereld ook aanwezig is. En dat je eigenlijk de liefde waarneemt die er is. En dat je niet denkt van, ja, dat is toch altijd maar onmogelijk geweest om dat te vinden en te zoeken en te aanvaarden. Dat kan toch niet waar zijn dat dat er is. Maar in werkelijkheid heeft deze aarde ook heel veel liefde te bieden. Trouwens, met Aquarius, nu met Waterman, is er een doorbraak ook van dat zonnevuur. Dus ook omdat Aquarius met die tweede straal te maken heeft en de invloed van die tweede straal ook aanwezig is en dus eigenlijk de harten wenst te openen ook voor die liefdessubstantie. Dus er is veel meer liefde op komst. Het lijkt nu alleen niet, maar dat is de crisis die eerst op gang wordt gebracht. En dat zijn angsten en onzekerheden en twijfels op een grote schaal om steeds meer ook eigenlijk in die liefde ook te bloeien. Dus als dit in jou voorkomt, of misschien zelfs na deze lezing, dat dat morgen of deze nacht eigenlijk begint pijn te doen, weet dan dat het eigenlijk een gezonde pijn is. Het is de pijn van het hart dat openbreekt. En wees blij dat eigenlijk je hart openbreekt, je hartcentrum, en dus bij gevolg je bloedstroom stapje voor stapje doordrenkt wordt eigenlijk met de liefdessubstantie van het boeddhisch bewustzijn in jezelf. En wat een hele ontdekking met zich meebrengt. Want boeddhisch bewustzijn, intuïtief bewustzijn, wil zeggen dat je verbonden wordt. Enerzijds met het hart van je medemens, van mensen rondom jou, maar ook met het hart van de innerlijke werelden. En dat is een fenomenaal proces. Toen dat dit bij mij begon door te breken, werd ik zo sterk getrokken naar die innerlijke werelden die soms beschreven staan, die meesters vooral, Mahatmas, of noem ze zoals je dat wenst, grote zielen of zo, die allemaal mensen zijn geweest. En ik kon niet anders dan in mijn hart eigenlijk dichter bij hen te komen. In mijn meditaties wilde ik eigenlijk altijd maar dichter en dichter bij hun hart komen. En dat is nog altijd zo. Dus zo heb ik dan bepaalde meesters leren kennen van binnenuit, stapje, een gedeelte maar. Hè. Want de volheid van hun bewustzijn kunnen we als mens toch nooit, hè, omdat we in bewustzijn daarnaar aan het groeien zijn, nooit ten volle inschatten. De grootsheid van hun hart kunnen we nooit ten volle inschatten. Maar in de ontvouwing van het intuïtief bewustzijn komt die meester. Kan niet anders. En voor mij is het dan vooral de meester Moria geworden, die zich eigenlijk ook doorheen mensen, doorheen situaties, doorheen mijn meditaties vooral heel diep heeft getoond. En ook de meester Chuanku. Maar voor jou is er ook ergens een meester, een innerlijk wezen, een gids, zoals je dat kunt noemen, die ook in de interferentie met de liefde in jou wenst, dus dat bewustzijn ook in jou wenst wakker te worden. Maar dat wil zeggen, als de vonk aanslaat in je intuïtief gebied, dan wil dit zeggen dat je eigenlijk geïntroduceerd wordt in die innerlijke gebieden die met die meesters te maken hebben. Ook met de engelen te maken hebben. Want
Men denkt dat dat allemaal fantasieën zijn, maar dat is in werkelijkheid niet zo. Dat zijn grote wezens, geleiders van krachten, geleiders van substantie, die er op deze wereld ook aanwezig zijn. En dan kan het niet anders dan dat je in deze wereld van energie en bewustzijn steeds meer ontwaakt en ook gaat interfereren en onderzoeken. Ik met mijn derde straalziel onderzoek. Ik ga bijvoorbeeld in meditatie naar het hart van de meester Moria. En dus ik interfereer in het liefdesvuur. En dan zeg ik, dan kijk ik en wordt u van alles getoond van binnenuit. En dan krijg je dus eigenlijk een weten en steeds meer ook een bewustzijn rond wie hij eigenlijk is en hoe dat je dit eigenlijk percipieert in jouw eigen hart, in jouw eigen bewustzijn. Dus zo leer je die innerlijke gebieden kennen. En dat is een enorm prachtig gegeven. Want als dit gebeurt, dan is het toch logisch dat je eigenlijk stilletjes aan openbloeit in hun bewustzijn, dus ook hun bewustzijn zich kan tonen doorheen jou. En dus dat je eigenlijk in een steeds grotere openheid wordt gebracht, hè, ook in het perspectief waar zij in leven. Zij leven in de 7 lichamen van de aarde. Ze zijn fysiek niet waarneembaar of fysiek niet aanwezig, sommigen wel, hè, maar anderen niet. En je hoeft ze ook niet te zoeken, want als de tijd rijp is, hè, komen zij wel dicht bij jouw bewustzijn. En dat kan ook door een verschijning zijn enzovoort. Ik heb dat ook al doorheen al die jaren zeer sterk gehoord bij mensen. Maar je kunt het dus niet door je verlangen alleen, of hen niet door hun verlangen alleen naar je toe trekken. Dat verlangen is wel belangrijk, heeft een plaats binnen je bewustzijn, maar plots is er een doorbraak, gradueel, en dan leer je ze ook van buiten en van binnen kennen en herkennen. En dan leer je ook de energie, het bewustzijn van die meester kennen. Bijvoorbeeld, ik draag ook mee het werk uit van Chalkul, die ook doorheen RSB geleefd of gewerkt heeft, telepathisch. Maar ik voel doorheen de jaren, ben ik dan ook Chalkul steeds dieper en dieper beginnen aanvoelen. Ook Moria, heel belangrijk voor mij. Dus ook zijn bewustzijn ben ik steeds meer beginnen aan te voelen. Want als je dat nu subtiel zou aanvoelen, gewoon doordat je er over hen spreekt, trek je hun bewustzijn aan. Dus energie is aandacht, volgt uw aandacht. En dus als ik nu over deze meesters spreek, of over de meesters in het algemeen, dan daalt als het ware hun substantie, hun bewustzijn in, ook in ons. En dat is een heel belangrijk perspectief. Ook wederom voor Aquarius. Want dat staat dan beschreven dat eigenlijk hun bewustzijn steeds meer naar buiten wenst te treden en ook in ons bewustzijn zich wenst te tonen. En dat kan alleen maar als die vonk van dat intuïtieve gebied steeds meer wakker wordt in ons hart. Dus, als je hen tegenkomt, schrik niet, hè, want ze zijn er. Denk niet dat het een fantasie is. Denk niet dat het eigenlijk een fata morgana is of een zinsbegoocheling. Denk niet dat je eigenlijk gek wordt. Denk niet dat je de stoppen verliest of dat je eigenlijk abnormaal bent of vreemd. Nee, weet zeker dat je dan openkomt in je hart. Dat je eigenlijk geïntroduceerd wordt in een werkelijkheid die oeverloos is hier op deze aarde. Die dus met het hogere zelf van de aarde te maken heeft. Dus ook dan doorheen die meesters, dan ben ik natuurlijk gaan kijken ook naar allerlei andere namen van meesters, doorheen alle tijden, ook in de Himalaya's, in het zuiden van Indië, allemaal namen die je kunt terugvinden, ook in de teksten, de esoterische teksten, en begon ik daar eigenlijk op te mediteren, want ik wilde als het ware niet vluchten uit deze wereld, maar in mijn meditaties vooral ook dicht zijn bij hen, om hun bewustzijn te leren kennen. En zo komt hij dan ook in uw ervaringsveld en zo opent jouw bewustzijn zich steeds verder ook voor hun werkelijkheid. Dus dat is een hele ontwikkeling, want er is ook een innerlijk wezen, de Christus, zoals die wordt genoemd, die een enorm groot wezen is hier op deze aarde en die dus interfereert met het planetair zonnevuur, met het planetair hart. En die eigenlijk alles en iedereen doordringt. Ook met die universele liefde die er op deze aarde aanwezig is. Dus ook, vandaar dat er ook gezegd wordt, op dat pad van inwijding, van openbaring van je hart, kom je natuurlijk de Christus tegen.
kom je oog in oog te staan met dit wezen, noem hem de Maitreya of wie, of noem het, maakt allemaal niks uit welke naam dat je eraan toevoegt, maar je komt alleszins dat bewustzijn tegen. Dus, intuïtief gebied is het vierde gebied, als je het zo kunt zeggen, van beneden bekeken ook, en ook eigenlijk van boven bekeken. Dus het middengebied, de bemiddelaar ook nog naar de hogere gebieden. Of de bemiddelaar naar de lagere gebieden. En het volgende gebied dat in ons hogere zelf, en dat is het hoogste gebied van ons hogere zelf, het geestelijke drievoud wordt dat genoemd, het hogere zelf. Dus de triade, de heilige drievuldigheid, dat zijn drie vuren. Lichtgevend vuur, zonnevuur, dat is dus het intuïtieve gebied, en dan het atmisch vuur, dat is eigenlijk de wilskracht, het elektrisch vuur. Dus als je in dat gebied komt, dan leer je dus de kracht kennen. En dat is eigenlijk dus voor mij wel een heel belangrijk gegeven. Dus voor iedereen ook, want dit leidt naar een diepe doelstelling in je leven. Een doel dat je nooit meer zult verlaten. En wat is dat doel? Want het atmisch gebied, het gebied dat daarachter ligt, is het monadisch gebied. Dat is je goddelijk bewustzijn, die dus de drie vuren gaat synthetiseren en bij elkaar brengen. En die dus u de doelstelling aanreikt, ook in het atmisch gebied. Van ziet is, het is de bedoeling dat je doorheen dit leven je hogere zelf gaat integreren. Het is de bedoeling dat je eigenlijk de weg gaat naar je monade, je goddelijk bewustzijn, en dat je ook dit gaat realiseren en steeds dieper implementeren. Eerst is die doelstelling wankelbaar. Dat je zegt van ja, maar ik zie dat allemaal niet zitten, want dat is continu transformatie in mezelf. En ik moet dan andere dingen doen. Ik moet mijn ziel uitdrukken. Ik moet mijn hogere zelf uitdrukken. En ja, er zit op het pad, zoals men dat noemt, heel veel schroom op. Maar op de duur neemt die kracht in jezelf zo toe dat je niet anders kunt dan die doelstelling neer te zetten. Dus ik heb heel wat anders gestudeerd, communicatie en rechten enzovoort. Maar ik had niet gedacht dat vanaf mijn 27 jaar dat ik meditaties zou geven en cursussen rond esoterische healing en esoterische psychologie en esoterische astrologie. Dat had ik vroeger zeker niet gedacht. En toch is dat de ziel en het hogere zelf die dat beslist heeft. En ik kan niet anders. Ik heb regelmatig gesolliciteerd voor wat anders en er kwam niks anders. Dus de weg wordt duidelijk gemaakt. Van als je dit uitdrukt, dan kom je in een steeds diepere realisatie van je hoger zelf. En je betrekt eigenlijk zoveel mogelijk mensen daar ook in. Andere zielen daar ook in. En dat is dan de diepe doelstelling, die kracht. Kracht brengt vrijheid. Ik merk gewoon dat ook mijn innerlijke vrijheid is toegenomen. Stap voor stap neemt die kracht nog toe en zal steeds dieper en dieper toenemen. En zie ik elke keer dat dat een proces is van onmacht naar steeds meer kracht. En van gebrek aan vrijheid naar toenemende vrijheid. Dat je ook innerlijk, niet alleen uiterlijk, vrijer kunt bewegen. Vrijer kunt resoneren. Dat je bewustzijn steeds vrijer en vrijer wordt. Ook in de resonantie hier ook op deze aarde. Dus dat is een enorm gegeven. Men noemt dat soms de vaderenergie, de kracht die eigenlijk in uw wezen wenst uit te drukken. Dat is het hoogste gebied van uw hogere zelf. Men noemt dat ook in het oosten het nirvanisch gebied. Dus je komt echt in een gezegende bewustzijn waarin dat je de genade, als het ware, van het goddelijke, zoals men dat dan noemt, begint te voelen, de bliss. En die bliss, dat zit nog in een volgend gebied, en dat is het monadisch gebied. Dus die drie vuren komen samen in dat monadisch gebied, ons goddelijk bewustzijn, en die gaat dat synthetiseren, en die gaat jou dat gevoel geven van gelukzaligheid, van eeuwig bewustzijn, van onsterfelijk bewustzijn in de hogere gelaagdheden, en van een toenemend besef van Siddhis, ik ben echt een deel ook van het goddelijk bewustzijn van de aarde. Shambhala wordt dat genoemd. En dat is ook een heel belangrijk perspectief. Dus ik besteed in de cursussen altijd aandacht aan deze innerlijke perspectieven, omdat je dan ook echt wel voelt van, tja, ook de aarde heeft een goddelijk bewustzijn en ik word daar naartoe getrokken, gedreven als het ware. En naar die realisatie en interferentie ook met het goddelijk bewustzijn, de monade van de aarde.
Dus dat is dan het tweede gebied, van boven naar beneden bekeken, of het zesde gebied. En achter dat monadisch bewustzijn zit er nog een adisch bewustzijn. Maar dat is dus niet meer het hogere zelf. Het hogere zelf is dus het hogere mentale, het licht, het boeddhische, de liefdewijsheid, en het atmische, de kracht. Die vloeien samen in uw monadisch gebied. En dat is uw goddelijk bewustzijn. En dit is een heel innerlijk realisatieproces, ook van dus die lichamen. Vandaar, als je de persoonlijkheid samenbrengt met het hoger zelf, kom je dus in vijf lichamen. Want het mentale wordt onderverdeeld in het hoger mentale, dat is het licht, en het lager mentale, dat is eigenlijk het intellect, het verstand van de persoonlijkheid. De informatie die we eigenlijk ook vergaren in ons wezen. Dus als je die vijf lichamen kunt bekijken, dan zeg je, Atje, er is een weg te gaan van integratie van die drie vuren. Men noemt dat ook de drie kundalini-vuren, Ida, Pingala en Shushumna, zoals het in het oosten soms wordt genoemd. En dat zijn de drie bouwstoffen van het heelal. Want ook in de kosmos, in de kosmische manifestatie, zie je dat dus... Brahma en dan of Shiva, Vishnu en Brahma, dus ook eerste straal, tweede en derde straal, dus kracht, liefde, wijsheid en licht, dus de bouwstoffen zijn van de kosmische manifestatie, ook van de kosmische kundalini, en dus ook de kundalini dus die in onszelf ook aanwezig is. Dus ik kan niet genoeg benadrukken, de weg van uw hogere zelf is de innerlijke realisatie van de drie vuren, van de drie gebieden die je steeds meer leert kennen en uitdrukken. Vooral uitdrukken, durven uw vermogens uitdrukken. Ja, we zullen in dit tweede gedeelte, zoals we naar voren hebben gebracht, vooral eens eventjes in de ervaring gaan staan. Want dat is eigenlijk toch wel de essentie van hetgene wat ik eigenlijk al die jaren ook geef. Dat is eigenlijk bewust worden, ook van die theorie, zoals dat eigenlijk naar voren wordt gebracht, van uw ziel, van het licht in de eerste plaats. En dan van het liefdesvuur, dus dat zonnevuur. En dan ook van die kracht, het elektrisch vuur. De kracht is eigenlijk altijd een koude stroming. Dus daaraan kun je dat ook herkennen en heeft een heel diepe impact, en dat is een beetje esoterische healing, op het kruincentrum en een heel diepe impact ook op het stuitcentrum. En er is een convergerend verband tussen die krachten, kruincentrum, stuitcentrum, maar eigenlijk wenst de kracht ook overal te floreren. Dus dat geeft een druk op het kruincentrum. Dan het liefdesvuur, het zonnevuur, dus het boeddhisch bewustzijn ook, is eigenlijk een heel diepe tendens natuurlijk met het hartcentrum en brengt een diepe transmutatie teweeg ook van het zonnevlechtcentrum naar het hartcentrum. En is een warmte. Dus er staan boeken ook van, vol van, eigenlijk ook in het Tibetaans boeddhisme en ook yogis, die dus eigenlijk... die karakteristieke voorbeelden zijn in de Himalaya's, als het ware, in de koude buiten gaan zitten en hun lichaam opbouwen in de warmte. En dus die warmte is eigenlijk altijd dat liefdesvuur. Dus dat je gaat hanteren en dus een diepe warmte. Eigenlijk, ik zeg vaak ook, in de beslissingen van het leven is het de bedoeling ook de warmte te voelen. In de keuze van een partner, in de keuze van... Een tal van zaken eigenlijk, waar je eigenlijk steeds dieper ingebracht wordt in de oriëntaties, zie je dat de liefdesnectar wenst te spreken. En dat is de seismograaf in ons hart. Ons hart is de seismograaf. Dus bij gevolg ook de warmte in ons hart. En dus als het warm wordt in je hart, dan heeft het eigenlijk een heel belangrijke functie, want daar is er ergens een weg te gaan. Dan ook het licht, dat is nog koud, nog warm. Dat is eigenlijk een transparantie die steeds meer eigenlijk zich begint te tonen doorheen uw zicht ook. Want licht is echt werkelijk zo alsof dat het een weefsel is van transparante substantie die je steeds meer begint te aanschouwen. Sommigen ervaren dit ook, en ik heb dat ook met momenten als een mist die je rondom u ziet of doorheen u en eigenlijk ook in de ether kunt observeren. Dus denk niet dat dit een fantasierijk gegeven is. Dit is eigenlijk een
Joel Kool zou dit noemen een wetenschap van de ziel. Dus een wetenschap van de exploratie van de energieën, van de krachten. En hij geeft zelfs een voorspelling dat in het midden van Aquarius, en dat is nog een bepaalde tijd te gaan, dus dat de medische wetenschap helemaal doordrongen zal zijn van het feit van de exploratie van het etherisch lichaam en ook het exploratiegebied van het licht. Dus dat er eigenlijk een wetenschap is ook steeds meer van healing en van innerlijke genezing. Door de drie vuren. Dus door eigenlijk ook de ziel, door eigenlijk het hogere zelf. Dus we gaan eens eventjes daarin staan. Er is dus een coördinerend verband ook in het licht tussen het keelcentrum en het heilige beencentrum. Dus gebeurt er van alles in het heilige beencentrum, ook vanuit de historiek die transformeert, heeft dit een invloed op het keelcentrum. Gebeurt er van alles in het keelcentrum, heeft dit een invloed ook op het heilige beencentrum. Bij het liefdesvuur gebeurt er iets in het zonnevlechtcentrum, dus het emotionele gebied, dan heeft dit een coördinerend verband ook met het hartcentrum. En dus daarin is er ook weer een transmutatieproces dat gaande is. En dus zo is dat dan ook met de kracht tussen het kruincentrum en het stuitcentrum. Dus we gaan eens eventjes proberen, binnen de mate van uw mogelijkheden, onze mogelijkheden, want weet dat dit eigenlijk een oneindige exploratie in zich draagt. Er komt geen einde aan de exploratie van ons bewustzijn. Er is wel een eindigheid binnen ons fysiek bewustzijn, ook qua ouderdom enzovoort. Maar in de exploratie van het bewustzijn is er eigenlijk niets eindig. Dus dat is een continuïteit. En dus op de duur gaat dit natuurlijk mede door de zevende straal, het violette vuur, gaan convergeren ook met de fysieke substantie. En dan krijg je natuurlijk een diep alchemisch proces. En dat heeft dan met de hogere inwijdingen te maken, waarin er duidelijk gemaakt wordt, maar dat is niet mijn ervaring natuurlijk, dus dat ook die stof, dat lichaam, eigenlijk kan opgeroepen worden door de kracht vooral, door het elektrisch vuur. En daardoor, Jezus ook bijvoorbeeld, is verschenen aan de Emmausgangers of als een tuinman, zich heeft kunnen manifesteren, ook stoffelijk. En dat zie je ook bij bepaalde avatars terugkomen doorheen de geschiedenis. Oeroude avatars zoals Babaji ook en zo. Dus dat is eigenlijk wel een manifestatie van het aspect kracht ook. Dus de kracht, ook het stervensproces, wordt door de kracht, de wilskracht, dus het elektrisch vuur in feite, in beweging gebracht. Omdat eigenlijk de tonaliteit van het lichaam, dus ook van het persoonlijk bewustzijn, niet meer mee kan met de evolutie die eigenlijk zich dan op dat ogenblik eigenlijk voltrekt. En dus dan wordt ook de dood, dus het loskoppelen ook van het fysieke lichaam in beweging gebracht. Het terugtrekkingsproces, dus het syntheseproces wordt dat ook genoemd. Maar eerst in het licht. We gaan eens even proberen het licht te ervaren en ook dat je dat doorheen je handen voelt stromen en eigenlijk doorheen heel je etherisch lichaam. Rust is de basis van de groei van ons bewustzijn. Onze ziel maakt ons steeds rustiger. Onze persoonlijkheid is onrustig. Grosso modo bekeken. Er zijn natuurlijk altijd rustpunten, ook binnen de persoonlijkheid, maar dan komt die toch eigenlijk ergens van de ziel. Dus probeer eventjes in de lichamen tot rust te komen en dat je ook die ruimte in jezelf, stapje voor stapje, stilletjes aan, kan observeren. Maar het is logisch, als we in een rust komen, dat we eerst misschien een stroming van de gedachten waarnemen, of van de emoties vooral, van de gevoelens, die soms nogal verbonden zijn met heel veel praktische zaken, met ook heel veel verdriet soms, en met veel pijn en veel moeilijkheden die we hebben meegemaakt, of soms trauma's. En toch is het mogelijk om tot rust te komen. Door deze rust
in je mentale gebied, binnen de mate van onze mogelijkheden. En aandacht is energie en bewustzijn. Dus doordat we daar aandacht voor hebben, komt ook die rust. Dit is dus ook een substantie in beweging. Deze rust manifesteert zich ook op een of andere wijze. In je emotioneel gebied, in je emotionele ruimte, je gevoelsruimte. En je voelt vanzelf die rust. Dus jouw ziel is eigenlijk rust. Jouw diepere bewustzijn is rustgevend. Die brengt eerst rust in de persoonlijkheidssfeer. En dus ook in jouw stoffelijke ruimte. En stoffelijke ruimte is niet alleen jouw lichaam, maar dat zijn alle tendensen en stromingen binnen jouw stoffelijke ruimte. Jouw materiële ruimte. Ook dit komt tot rust. Je voelt dan ook die rust in je etherisch lichaam. En misschien voel je je etherisch lichaam. Voel je misschien substantie die stroomt doorheen je wezen? Alsof dat het ook een netwerk is rondom jou, een spinnenweb. Misschien observeer eventjes de stromingen die ieder van ons op een andere wijze ervaart. En toch analoog, want het is een instroming. Het is onze ziel die zich wenst te tonen. Ons hogere mentale, het lichtgevend vuur. En voel dan je etherisch lichaam. Op een of andere wijze. Al is het als vibratie, als stromingen, pulsaties, als iets dat je innerlijk ziet. Maar je voelt stapje voor stapje, op een of andere wijze, jouw etherisch lichaam. Laat dit dan ook gebeuren.
Misschien kun je dan ook je zeven grote centra voelen. Dit voelen is op zich al een helder voelen, een fijn gevoelig voelen. Je voelt op een of andere wijze jouw kruincentrum. Je voelt op een of andere wijze jouw derde oog, dus het centrum tussen de wenkbrauwen. Je voelt op een of andere wijze jouw keelcentrum. Je voelt op een of andere wijze jouw hartcentrum. Je voelt op een of andere wijze jouw zonnevlechtcentrum. Je voelt op een of andere wijze jouw heiligbeencentrum. Je voelt op een of andere wijze jouw stuitcentrum. En dit voelen is zo belangrijk. Je voelt je etherisch lichaam. Ook doorheen je benen, rondom je benen. En rondom je voeten. Rondom je handen. Rondom je armen. Rondom je schouders. Rondom je aangezicht. Rondom je schedel. En kijk, je bewustzijn, je kanaal opent zich steeds dieper voor de instroming van het licht van jouw ziel. En voel dan, op een of andere wijze, en je hoeft het niet te forceren, maar wat je ervaart is heel belangrijk. Voel dan dat eigenlijk je etherisch lichaam als het ware gevuld wordt, vervuld wordt, geopend wordt voor de instroming van het licht, van jouw ziel, van jouw hoger bewustzijn. En laat dan het licht stromen. Misschien voel je dit ter hoogte van je derde oog, of ter hoogte van je kruin, of ter hoogte van je hart, of waar dan ook.
maar laat het licht instromen. Misschien visualiseer je dit even, dit heeft ook zijn plaats. Op de duur kom je in dat voelen. En voel je het licht. Misschien prikkelt dit jouw wezen, prikkelt dit jouw etherisch lichaam, jouw huid, jouw fysiek lichaam. Allerlei sensaties en ervaringen die belangrijk zijn. Maar op de duur kun je het licht voelen en volgen. Laat dit dan ook toe in je wezen. Er is zoveel licht, dus zoveel inzicht, zoveel kennis die in jouw wezen wenst te stromen. Misschien is er een oeroude kennis in jezelf die alleen maar steeds meer wakker wordt en die jou zal geleiden naar mensen, situaties, cursussen, boeken of wat dan ook dat met kennis te maken heeft. Met lichtgevende kennis. Laat het licht stromen, instromen. En in werkelijkheid ontstaat er een kanaal. Een centraal kanaal. Waardoorheen het licht stroomt. Doorheen je kruin. Doorheen je derde oog. Doorheen je keelcentrum. Doorheen je hartcentrum. Laat het licht stromen. Doorheen je zonnevlechtcentrum. Doorheen je herriebeencentrum. Doorheen je stuitcentrum. Het licht van jouw ziel bevloeit jouw bewustzijn, jouw persoonlijkheid, mentaal, emotioneel en ook in de stoffelijke ruimte. Jouw bewustzijn, jouw ziel is lichtgevend, dus lichtgevend vuur stroomt in je bewustzijn. Stroomt doorheen je bewustzijn. Dus ook doorheen je handen. Doorheen je voeten. Je wordt doorlaatbaar voor het licht.
het licht van je ziel. En onthoud dat dit een rechtstreeks effect heeft, als het ware, op je keelcentrum en als het ware ook de healing van je herriebeencentrum. En denk even aan de geschiedenis van je bewustzijn. Het is de bedoeling dat de geschiedenis van je bewustzijn in het licht komt. En dit gaat niet zomaar in 1, 2, 3, maar stapje voor stapje. Je bent dus een lichtgevend wezen die stilletjes aan een getuige wordt van het licht. Het licht van jouw ziel, jouw hogere mentale gebieden. Blijf rustig in de ervaring, dicht bij je wezen, jouw ziel. Je wordt vervuld van het licht. Jouw herriebeencentrum is ook een herriekom in het licht. Steeds dieper en dieper vervuld van het licht. En dit verankert zich. Het zal alsmaar dieper en dieper in je bewustzijn wensen door te dringen of tal van processen op te nemen in het vuur van het licht. In de absorptie van het licht. Laten we dan nog even verder kijken naar de twee andere facetten van ons hogere zelf. Het is niet alleen licht die zich wenst te manifesteren, ook in de verdere exploratie, maar ook zonnevuur, liefdesvuur, de tweede straal, dat te maken heeft met het intuïtieve gebied. En laat eens even toe dat ook dit liefdesgegeven, dit zonnevuur, je hogere zelf, zich op een of andere manier tijdens deze korte meditatie kan tonen. Dat je ook misschien die warmte en die hitte voelt van het gehalte aan liefde die er is in jezelf, in je hart of in je bewustzijn. Liefde
brengt u in de wijsheid, ook van deze wereld. Wijze woorden, wijze inzichten, wijze gevoelens, wijze handelingen. Brengt jou dicht bij de warmte van je hart. Brengt ons dicht in de verbondenheid van elkaars hart. In de liefdevolle uitwisseling in het hart is er een verbondenheid en een versmelting en zelfs een gevoel van eenheid. Geen afgescheidenheid meer. Dus laat eventjes ook het zonnevuur, het liefdesvuur, jouw wezen raken en tonen. Als een belangrijk facet, een gebied van je hogere zelf. Misschien zie je dan zelfs het zegel in je hart, dat misschien al ergens een zegel draagt van een oude geschiedenis in de zoektocht van de liefde, de waarachtige liefde, van het Christusbewustzijn. Laat dit dan ook eventjes in je hart zich tonen. En voel je ook dat dit een diepe healing teweeg brengt, ook voor het emotionele gebied, de gevoelens. Het is het zonnevuur die heel de geschiedenis van onze emoties zal helen. En allemaal in ons hart zal brengen. Laat het doen. Misschien kom je dat gelijk benig kruis tegen in je hart. Als een zegel van de Christus. Misschien kom je de Heilige Graal tegen in je hart, als een symbool van de eeuwige, altijd durende verbinding, verbond. Misschien kom je ook de meester van je hart tegen in de wisselwerking met het zonnevuur, het liefdesvuur.
is zoveel dat vrijkomt in de verbinding, ook met de innerlijke werelden, die jouw ervaringen dan worden, zoals ook met de engelen en aartsengelen. Liefde manifesteert zich als een stroming, als een zonnevuur doorheen je hart. En weet dat je hart oneindige uitstraling kan krijgen. En een groot effect heeft op de ether in en rondom jou. Jouw bewustzijn wordt verder ook nog geopend tot slot. Ook voor de ervaring rond die kracht van je hogere zelf. Die doelstelling. Dat elektrisch vuur die een diepe tonaliteit tot uitdrukking brengt in je kruincentrum en je stuitcentrum. Misschien het symbool van het zwaard, van de diepe doelstelling in je wezen. Dus doorheen het liefdesvuur, laat nog eens eventjes aan, ook deze kracht, dat koude vuur, het elektrisch vuur, in je wezen stromen of zich tonen op een of andere wijze. Dat je niet alleen weet dat je in je hogere zelf een lichtgevend en een liefdeswezen bent, maar ook een krachtig wezen met een diepe doelstelling. Laat dit dan ook gebeuren. Er zit een diepe kracht in je wezen, het atmisch gebied. Elektrisch vuur, dus het komt ook als elektriciteit over. Misschien een dusdanige prikkeling, dat het zelfs soms niet meer aangenaam is. En toch is het elektriciteit van de kracht, de bliksem van de eerste straal. Laat die toe.
Dus jouw gehoorzaam brengt ook een diepe kracht aan. Die jou in een diepe eenlijnigheid brengt tussen kruincentrum en staartcentrum. Kom in een vervulling van je hogere zelf in de drie aspecten en ook in de kracht van je hogere zelf. Het is deze kracht die jou de weg toont. De dynamiek veroorzaakt je bewustzijn, naar je goddelijk bewustzijn, naar je monade, naar Shambhala, het witte eiland. Laat je toe. Dit werkt ook allemaal helend. Hoe dieper het hogere zelf indaalt, hoe groter de innerlijke genezing, als het ware. De innerlijke healing. Dit noemt men dan ook esoterische healing.
Dito. En zo wordt ons bewustzijn steeds dieper getransformeerd. En dit is het proces van bewustwording van ons hogere zelf. De weg van ons hogere zelf. De expansie van ons bewustzijn. Interfereert met het hogere zelf in alles en doorheen alles en ook op deze planeet. Dus de drie vuren, de drie gebieden van het hogere zelf. Dan kun je je ogen terug openen. Dan is het belangrijk deze ervaring, misschien zelfs de indrukken die je hebt, de ervaringen, ook te noteren dat je bepaalde dingen niet vergeet. Want zo bouwt het bewustzijn steeds verder op de innerlijke ervaringen. En denk niet dat het fantasie is of verbeelding is. Het is je hogere zelf, je diepere bewustzijn, die zich toont en wenst te tonen. Die bepaalde dingen aan jou toont. Oké, ik zie dat er ook geen enkele vraag meer op is gekomen. Het was een meditatief gebeuren, wat ik blijkbaar altijd heb. Je wordt altijd in meditatie getrokken als ik spreek enzovoort. En het gaat dus echt wel over uw eigen innerlijke ervaring. En die ervaring zal alleen maar toenemen, niet afnemen. Zodoende dat dit echt een diepe, innerlijke, rijke ervaring wordt. Niet alleen iets van extern uit boeken, of wat men leest, of wat anderen zeggen. Zeggen, nee, jouw eigen innerlijke ervaring. En dat is fundamenteel. Daar wordt je bewustzijn in geschraagd en in opgebouwd. Oké. Zo, ik heb een poging gedaan of in een kort tijdsbestek iets over het hogere zelf te zeggen en vooral hopelijk jou iets van een ervaring kunnen meegeven, iedereen op zijn wijze, haar wijze. En ik hoop van harte dat mede door deze lezing je hogere zelf verder tot bloei komt en dat je eigenlijk ook die stromingen en dus die vuren op de duur steeds meer gaat voelen. Maar ik zie dat er toch nog een vraag is, blijkbaar. Ah nee. Het is een dankwoord. Ja, dankwoord. Oké. Ça va. Dus blijf in het gevoel en weet dat er een grote diepte in je bewustzijn is die zich wenst te tonen.